Hallo agus fáilte go a féin flosbeg fatas farsing iad fistach fiad agus fuatain a nach van flosbeg ha, pepper. As sin dul dhéine meach go bhíod trus sunún pís pepper a fáscaig. Ha pís pepper mór acamsa. Is ha pís pepper big acamsa an seo. Has sin cúteach gur sin féineach an thod méid a pepper buai in na toirí acin. Nachtá sé sin maha be. Chearst. Een trap. En a hinach. Sin a kete. Da, hit up. Losse. Chearst maha. Haast de verder in gemaakt voor de ste. 3 trappen. Draai nu na. Dein. Maar heen. Had an chalm in nisjes an out of the kehead. Kehead. Ha, verder kan ze haast gemaakt voor de ste veel meer aan. Koik. Shia. Ganai misje had is shia. Shach. Hoe misje shach. Smarshin hoek meer te pepper bij in de torien. Maar hurt sin ag táiseach na heiche was skip a CBBC ALBA ag Fèis Lannraig a tuath nu gadit. Gunne je bek aan je ik tasig na heitje. Het tuile jaken in de reste. Fáilte dáis go Fèis Lannraig tú far was in dolle hort súleit glas alle. Ach, se fat ma han, shot man hat dol rijf se glas drama. Had de kwijkemme gos blachig suas. Nach haar spoorsel. Had het al Harry zijn lijn geen aken naast. Ham je smanjo hukken laat dolke magaf. Hamische zo coolerie Amelia. Nesje Amelia temena dol rijf les een jalaf gloeijaku. Gai ho maar hij ho spoorsel kutje. Agus de en peas is Charlotte zijn jalaf gloei. Nu has je een sapetje. Oeh, als je maar eindje nog. Agus a wil je zo'n die net glasig in dat huis is. Ja, bi ham je toch. Oh, maar heen. Wel, aan nog eens kan je gemal op les een jalaf gloei. Tapalei. Sinne woonje ik Fèis Lannraig toe. Tjeri! Nou ga je shit waar ma. Voor een hangen een hele dunne een goedje zien echt nees agus een ja paars aan een Fèis Lannraig toe. Kun je geven wel piezen wanneer die Lorg is channel YouTube BBC ALBA.